mensen, mijn naam is Kastjop en welkom terug bij een nieuwe video. Ik ben terug in België na mij een week te hebben verveeld in Polen. Voor de mensen die het nog steeds niet zouden weten, ik ga jaarlijks een paar keer naar Polen mijn familie te bezoeken. En dat is allemaal fijn en wel, maar spijt genoeg heb ik in Polen geen reet te doen. Dus elk jaar verveel ik mij te pletter. Maar dit jaar ben ik een week naar Polen gegaan. En heb ik de saaiste week van mijn leven beleefd. De godnondige meest saaie week van mijn hele leven. Want ik heb in Polen letterlijk geen reet gedaan. Echt geen reet! Ik heb letterlijk niks gedaan in Polen. Als je mijn hele vakantie in Polen zou vloggen en epische muziek eronder zou zetten, zou het er zo uitzien. Nu, oké, om eerlijk te zijn, ik heb een paar dingen gedaan. Ik ben gaan winkelen, ik heb kleren gekocht, ik ben een paar keer kebab gaan eten en that's it. That's fucking it. Meer heb ik in Polen niet gedaan. Alhoewel mijn papa me wel heeft meegenomen naar een meer. Een meer? Holy shit, zou je denken. Er is een strand, er is mooi weer, er is veel water, veel lekkere chicks. Pret van je leven. Maar nope. Het meer waar ik naartoe ben geweest, is rond. Aan de ene kant heb je het leuke gedeelte met een strand met duizenden mensen, bikinis overal, liters bier, noem het maar op. Dat is aan deze kant. Maar mijn papa had het geweldige idee om niet naar hier te gaan, maar aan deze kant van het meer. Aan die kant van het meer, dames en heren, daar was een visserscamping. Yep. Beeld u in, ik kom eraan, dat is eigenlijk gewoon een bos, want er staan overal bomen. En er komt zo'n oud meneertje met een korte broek naar ons en die vraagt: wensen jullie hier een verblijfplaats? Ik had zoiets van: papa, nee! Maar voordat ik iets kon zeggen, zei mijn papa: ja, hier is het geld en bam! We verblijven hier 2 dagen waar geen reet te beleven valt. Op die camping waren dus nog gewoon 5 à 6 andere oude mensen die gewoon heel de dag aan het vissen waren. En wat deed ik? Niks. Ik deed gewoon niks. Ik zat daar gewoon op het strand. Ik heb 5 minuten gezwommen. En voor de rest zat ik daar na te denken hoe kut mijn leven op dat moment was. Holy shit! Nu, na een paar uur mee te hebben verveeld, moest ik namelijk mijn behoefte doen. Ja, ik heb wat gegeten en ja, ik ben ook maar een mens. Het moet er ook eens uit. Maar, zoals ik al zei, het was the middle of nowhere. Gewoon een godverdomse kutcamping. En daar zijn geen wc's. Tenminste, wat ik een wc noem. Want, oh ja, het is een geweldige camping. We hebben zelfs een eigen wc. Aanschouw de toy-toy. Zie ik eruit alsof ik een toy-toy ga gebruiken? Het was een toy-toy die al decennia jaren lang niet meer is schoongemaakt. Dus ik dacht, nope. Nope, nope, hier ga ik niet schijten. Hier ga ik, godmondetje, niet schijten. Dus ik wachtte een paar uur af, maar ja. Toen kwam het avondmaal en mijn buik begon zoiets te zeggen van: Hey, Kasper, we moeten eruit. Dus ik pak een wc-rol en ik storm naar die toy-toy. Ik doe die deur open. Oh shit, godmondetje, one stank. Het stonk daar zo hard. Je kunt het niet voorstellen. Ik was ook niet de enige in die toy-toy wc. Ik had namelijk gezelschap. Er waren 3 miljoen vliegen. Maar ja, een mens moet doen wat hij moet doen. Dus ik doe die pot open. Ja! Al dat scheid wat erin zat, zou hebben opgepakt, kon ik godnondetje 20 scheid sneeuwmannen maken. Zoveel scheid zat erin. Ik heb nog nooit zoveel scheid in mijn hele leven gezien. En ja, oké, ik heb mijn behoefte gedaan. De details bespaar ik jullie. En voor de rest heb ik mij daar gewoon 2 dagen lang op die camping verveeld. En ik weet niet hoe het bij jullie zit, maar als ik me verveel, begin ik rare dingen te doen. Ik doe gewoon dingen om me bezig te houden. Ik tel alle bomen die hier rond mij staan. Ik tel alle vissen die voorbij zwemmen in het meer. Of ik bestudeer de mensen die ook op die camping zaten. Met andere woorden, alleen maar oude bompas en bommas. En één van die bompas had een tattoo op zijn schouder. Met daar Jezus en 5 apostelen op afgebeeld. Gewoon volledig nagemaakt van een of ander bekend schilderij waar Jezus gewoon zijn littekens aan het laten zien is aan zijn 5 apostelen. Dus ik heb toen gewoon een ganse dag gefilosofeerd waarom die man heeft besloten om zo'n tattoo te zetten. Maar Kasper, je moet andere mensen niet oordelen van tattoos. Ze hebben dat waarschijnlijk erop gezet omdat er een geheime betekenis achter zit. Wat voor fucking betekenis kan Jezus en 5 apostelen betekenen? Oké, ik wil hier geen religieuze discussie. Ik ga het zelf opzoeken. Is no strong song.
zou godnonnetje niet weten wat het zou betekenen. En ja, na 2 dagen verveel op de camping heb ik me nog eens 4 dagen verveeld in het huis van mijn bomma en bompa. En daarna moest ik weer de bus naar België pakken. En zoals jullie weten reis ik met de bus naar Polen. En dat is altijd een ramp. De bussen zijn verschrikkelijk, de reis duurt 20 uur, het is gewoon godnonnetje in hel. Nu gelukkig viel mijn heenreis naar Polen goed mee, ik kon eigenlijk niet klagen. Het was 20 uur lang zitten in een scheidbus. Maar ja, ik kon nergens over klagen, buiten dat mijn reet pijn deed van het zitten en gewoon dat ik me ook verveelde. Maar toen kwam de busreis terug naar België. En geloof me, ik ben een ervaren buszitter. Ik reis al 11 jaar lang naar Polen en terug met de bus. 20 uur lang, 4 keer per jaar. Dus ik heb heel wat shit meegemaakt in mijn buscarrière. Maar wat ik toen zag toen ik in de bus opstapte naar België toe, 2 dagen geleden, dat heb ik nog nooit meegemaakt. Ik kom in die bus en wat zie ik? Die bus is godnonnetje nieuw. Volgens mij was die bus nog nooit gebruikt. Dus ik dacht, holy shit, dit kan misschien een klein beetje aangenaam worden. En ik ga naar mijn plaats en wat zie ik? Kilometers beenruimte. Normaal als je in zo'n bus gaat zitten, heb je net genoeg beenruimte om te zitten en af en toe iets te pakken uit je rugzak om bijvoorbeeld te eten. Maar die bus had kilometers beenruimte. Ik moest bijna een verrekijker nemen om de volgende stoel te zien. En dat is nog niet alles. Ik kijk rechts onder mij en wat zie ik daar? Godnonnetje, een stopcontact. Ik kon gewoon mijn gsm opladen. Pff, dat is nog steeds niet alles. Ik doe mijn gsm open, er is wifi. Maar na 3 uur had ik een overstap en mijn volgende bus was kut. Was zeer kut. De kutste bus die ik ooit in mijn leven heb meegemaakt. De bus was nieuw. Holy shit, de bus was ook nieuw. Dus daarover kon ik niet klagen. Maar de beenruimte wat ik had, dat had ik niet. Er was godnonnetje geen beenruimte. Ik kon niet eens zitten in die stoel. No shit. Er was gewoon godnonnetje geen plaats voor mijn benen. Tenminste, als ik er zo uitzag, zou ik misschien in die stoelen passen. Maar, nope. Waar moet ik godnonnetje mijn benen zetten? Misschien hier, misschien daar. Want er is godnonnetje hier niet genoeg plaats. Ik denk dat de makers van die bus gewoon hebben gedacht van, ah, iedereen zal gewoon zo gaan zitten. Nou, is niet echt comfortabel. For fuck's sake, echt waar. Pijn aan mijn benen, pijn aan mijn schouder, pijn aan mijn reet. Dus goed mensen, dit was dan voor deze video. Ik hoop dat jullie mijn reiservaring een klein beetje leuk vonden. Als dat zo is, laat dan zeker een vaste like achter hier beneden. En als je nog meer van dit soort verhaal wilt weten over hoe ik mijn busreis heb meegemaakt, ik heb al 2 video's doorheen de jaren op mijn channel geüpload waarin ik zo'n verhaal vertel. Dus als je deze wilt checken, check dan zeker de link in de beschrijving. En dan zou ik zeggen, holy shit, ik ben uitgeput. Ik zweet helemaal van het intensief tegen mijn eigen, tegen de camera praten. Dus ja mensen, tot overmorgen bij een nieuwe video. Ciao!